Het was een lange, koude winter geweest. Het had geregend en gesneeuwd, gestormd en gehageld. En Pichelmee en zijn vrouwtje waren bijna niet buiten hun bloempothuis gekomen. Daarbinnen was het tenminste droog. De ene dag had Pichelmee nog geklaagd. Oh, wat blijft het maar koud. En de volgende dag was ineens de winter voorbij. Pichelmee keek eens op de kalender. Het kwam uit. De lente was begonnen. Door het kleine bloempotraampje viel een brede streep warm zonlicht. En de lucht was prachtig blauw. Fijn! Riepen Pichelmee en zijn vrouw precies tegelijk. En omdat ze het precies tegelijk riepen, moesten ze alle twee erg lachen. Ik ga een eindje wandelen, zei Pichelmee. En als ik terugkom, wil ik een lekker kopje koffie hebben. Dat kan, sprak vrouwtje Tureluur. Pichelmee stapte zijn bloempot uit. Hij snoof diep de zachte lentelucht op. De konijnen, die vlak voor een hol in het zonnetje zaten, piepten. Dag Pichelmee, dag Pichelmee. En Pichelmee zwaaide vrolijk terug. Opgewekt kwam hij na een uurtje weer thuis. Oh, het is echt een lenteweertje, zei hij tussen twee slokjes koffie door. Vrouwtje Tureluur knikte. Weet je, zei ze, ik zou best eens op reis willen gaan. Pichelmee keek haar aan. Waarheen zou je dan wel willen? Vroeg hij. De wijde wereld in, zei vrouwtje Tureluur. Samen met jou? Nou, Pichelmee dacht diep na. Hij vond het een aardig plannetje, maar hoe moest hij dat aanpakken? Die middag slenterde hij naar het strand en keek uit over de zee. In de verte zag hij een stoomboot varen. Uit de schoorsteen kringelde een grijze rookpluim. Hardop dacht hij... Hé, hadden we maar een boot, Tureluur en ik. Dan konden we een wereldreis maken. Willen jullie dat heus? Klonk een stem. Alsof ze uit het mulle zand was opgerezen, stond er een blonde verschijning voor hem, in een lichtgevende blauwe jurk. Ik kan jullie helpen, zei ze. Ik ben de blauwe mosselfee. Hier is een wonderschelp, Pichelmee. Die mag je hebben. Je kunt er 3 reizen mee maken, meer niet. Je gooit de schelp omhoog, je zegt, en let nu goed op, een deun dip en het schip ligt voor je klaar. Dag, Pichelmee, goeie reis. Stotterde Pichelmee nog, maar ze was al nergens meer te zien. Wel hoorde hij een liedje zingen. Vrouwtje Tureluur was dolblij toen haar man met het goede nieuws thuis kwam. Waar zullen we nou heen gaan? Vroeg Pichelmee. Ze zaten er net zo lang over te praten tot hun laatste kaars uitging en toen wisten ze het nog niet. De volgende morgen stonden ze vroeg op. Ze pakten hun pyjamaatjes en hun tandenborsteltjes in een reismandje en ze holden naar het strand. De zon was nog maar net op. Pichelmee gooide zijn schelp in de lucht. Hij zei... Een deun en dip. En op hetzelfde ogenblik lag er een prachtig zeilscheepje in het water. Pichelmee liet zijn vrouwtje voorgaan. Daarna stapte hij zelf aan boord en pakte het roer. Weet je nou al waarheen de reis zal gaan? Vroeg hij. Jawel. Naar mijn neef in Canada, zei Tureluur. Goed zo, zei Pichelmee. Hou je dan stevig vast. En daar stoven ze de blauwe zee op. Het was een mooie dag. Het dwergenpaar keek zijn ogen uit. Het water was zo doorzichtig dat je alles kon zien wat zich daar beneden afspeelde. Eerst kwam er een troepje bedaarde schelvissen voorbij. Verderop zagen ze een papa kabeljauw en een mama kabeljauw die een dansje deden. Kijk eens, riep vrouw Tureluur. Wel 100 kleine zoute haringen zwommen netjes in de maat achter een dikke oude haring aan.
Het was een klasje van de kleuterschool dat een vakantiereisje naar Groenland maakte. Een walrus met een zware snor stond het verkeer te regelen en riep met een basstem: opgepast, ruimbaan, hier komen de haringkluiters aan. Hoe komen we in Canada, meneer de walrus? Vroeg Pichelmee beleefd. Rechts aanhouden, bromde de walrus. Altijd maar rechts aanhouden. Dan een hoekje om, dan langs het bruinviseiland en jullie zijn er zowat. Ja, dat was waar. Het was nog wel een heel eindje varen, maar eindelijk zagen ze land en een paal met een bordje waarop stond Canada. Hier is het, zei Tureluur terwijl ze uitstapte. Bijna had ze op iets getrapt dat naast een groene ton lag te dommelen. Het was Steven het stekelvarken. Oh, kunt u misschien ook zeggen waar ik mijn neefje Pichelmanus kan vinden? Vroeg vrouwtje Tureluur. Steven het stekelvarken ging rechtop zitten en keek er een beetje slaperig aan. Pichelmee en Tureluurtje zijn in Canada geland. Wat er daar met hen gebeurt is voor je op de andere kant. Nadat Steven het stekelvarken het dwergenechtpaar lang genoeg had aangekeken, zei hij: Zo, moeten jullie Pichelmanus hebben. Ja, als dat zou kunnen, zei Pichelmee. Waar zit hij? No, kalm aan, knorde het stekelvarken. Ik moet nadenken. In deze groen geverfde riganton heeft hij gewoond. Toen hij vertrok, zei hij: Stekelstief, ik heb er toch niks meer aan. Jij mag mijn ton hebben. En poets, weg was die. Waarheen? Vroeg vrouwtje Tureluur. Ja. Peinsde Stekelsteef. Het was 100 jaar geleden, op het middernachtelijk uur. Maar, weet je wat je doet? Praat eens even met Pluim de Eekhoorn. Die kan jullie misschien meer vertellen. Pluim de Eekhoorn zat een eindje verderop nootjes te eten. Hij bleef daar gewoon mee doorgaan, zodat hij moeilijk was te verstaan. Oh ja, jawel, mummelde hij. Jazeker, Pichelmanus is hier langsgekomen. 100 jaar geleden, op een zaterdag, meen ik. Helemaal gepakt. En helemaal gezakt. Hij ging een ruimtevlucht maken. En futs, weg was hij. Oh, is dat alles? Vroeg Pichelmee spijtig. Alles? Zei Pluim. En hij nam nog een nootje. Ja, weet wat je doet? U praat eens met Flip de Vleermuis. Die kan jullie misschien meer vertellen. Flip de Vleermuis hing weer een eindje verderop, ondersteboven aan een dennetak te slapen, terwijl de zon toch hoog aan de hemel stond. Hola, slaapkop, wakker worden, riep Pichelmee. Kan het niet wat vriendelijker? Vroeg Flip. En hij ging andersom hangen. Ik heb nachtdienst gehad, dus dan mag ik overdag slapen. Wat is er? Toen Pichelmee verteld had dat ze op zoek waren naar hun neefje, knikte Flip de Vleermuis met een somber koppetje. Jullie wilt daarheen waar Pichelmanus is. Maar dat zal niet gaan. Waarom niet? Riep het dwergen-echtpaar. Wel aan, zei Flip. Luister. Vannacht toen ik hoog boven de dennetakken vloog, heb ik Pichelmanus gezien. Ik herkende hem aan zijn jekkertje. En waar zat hij? Hij zat op de maan. En daar kan niemand bij. Nou, toch wel, juichte Pichelmee. Wij kunnen het in ons wonderscheepje. Dat kan varen, maar dat kan ook vliegen. We gaan meteen naar de maan. Kom mee, Tureluur. En tegelijk waren ze er al vandoor. Pichelmee en Tureluurtje, kijk ze vliegen, kijk ze gaan. Samen op weg naar Pichelmanus, Pichelmanus op de maan. Zit je goed, vrouwtje? Ja, mijn lief, zei Tureluur, maar haar stem trilde een beetje.
Vliegen was toch een beetje anders dan zeilen. Vlak voor ze hing een goudgele bol. Dat was de maan. Wichelmee maakte een sierlijke landing en ze stapte uit. Wat is het hier koud. En ik zie ook geen huizen en zelfs geen bloempotten. Ja, maar dat komt omdat hier geen mensen wonen, zelfs geen dwergen. Hoewel, kijk nou toch eens, vrouwtje, wie daar zit. Oh, Wichelmanus, juichte Tureluur en ze vloog op haar neefje af. In zijn grijze jekkertje zat hij bij een sprokkelvuurtje wat te suffen. En er hing een ijsdruppel aan zijn neus. Dag, lieve oom. Dag, lieve tante, zei hij. Is het hier nou gezellig? Vroeg Tureluur. Wel, nee, zei Pichelmanus. Maar ik heb tegen mezelf gezegd, je moet 100 jaar op de maan passen. Dus dan pas ik op de maan. En daar zit ik. Ach, arme Pichelmanus, zei Tureluur. Hoe hou je het uit? Valt mee, zei haar neef. Toen ik van de aarde vertrok, deed ik 1 verstandig ding. Ik heb zoveel koffie en thee van vanille meegenomen als ik dragen kon. Heerlijk. Ik neem elk uur een kopje. Ik knap er altijd weer van op. Ik hou het nog 100 jaar vol als het moet. Maar moet het dan heus? Vroeg Tureluur. Die maan valt me erg tegen. Geen bomen, geen huizen, niemand om mee te praten. En dan die kou. Wil je terug, vrouwtje? Riep Pichelmee uit. We mogen nog net 1 reisje maken. Hé, ja, Pichelmee, sprak zijn vrouwtje blij. Maar dan ook meteen, hè? Dag, Pichelmanus. Het was leuk om je even gezien te hebben. En ze stapten aan boord van hun gevleugelde wonderschelp. En daar gingen ze. Naar Nederland. Naar de duinen. Naar hun eigen bloempot. En naar hun eigen kopje vanillekoffie. Want ze vonden dat ze dat wel hadden verdiend. Waar de blonde duinen blinken, woont het echtpaar Pichelmee.